Zo'n 1000 bij uit de gemeente Noord-Oost-Friesland zullen in de komende tijd een soort hoe de bouw leren. Maar nog net elke keer is Lieke enthousiast. Je bouwen. En gaat dat nota goed? Nee. Nou, we bouwen verkeerd van die man. Maar ik vind dat net echt terecht. Dus hoe is dat Mjorke wel goed zit? Ja, eigenlijk wel. Hier is een hoer zo niet betrots west. Isoleren. En wat maak je hem isoleren? Ah, nou, deze morgen. En waarvoor doe je hem dat? Voor de warmte. De jongeren van het basis- en voortgezet onderwijs maaien onderslag op een pop-up bouwplak in Dokkum. Ze kunnen hier levensechte bouwopdrachten doen, van het aansluiten van een zonnepaneel op een dak tot het leggen van dakpannen of een muurtje metselen. Maar ze kunnen ook in de directieketen hierachter kunnen ze ook een wijk ontwerpen. Dokkum is een omgeving waar veel gebouwd wordt en gaat worden. Hier zit een belangrijke bouwopleiding. Dus we vonden het ook belangrijk om samen met bouwbedrijven in Dokkum en omgeving dit te gaan organiseren. Het allerlastigste van scholen. Lezen. Ja, dat is het allerlastigste. Wij binnen een buis moeten aanleggen zodat er water net lekt als we de kraan oendoggen. We moeten de buis aanleggen, net als een puzzel. En ik vind het wel goed gaan. Het initiatief is ontstaan in de hoop dat ze letten de hand uit de mouwen stekken willen om te kwatten vat te komen. In de regio verwachten we dat er in de toekomst tekorten komen. En in Friesland zeker. De leerlingenaantallen nemen af. En er gaan veel mensen met pensioen. Dus er stroomt een hoop kennis uit. En dat komt goed uit van Robina, want die zocht het wel zitten. Mij lijkt het echt best wel leuk om meer met hout en zo te werken. Dus de basis van hoesen te maken. Want ik vind het leuker om met mijn hand te werken dan in de boeken. Ik hoop dat ze naar huis komen en vanavond thuis vertellen. Nou, ik heb de mooiste les van mijn leven gehad. Veel leuker dan in de schoolbanken. We hebben leuke dingen gedaan, we hebben geleerd. En ik weet nu wat de bouw en infra inhoudt.